Ja, dames en heren, welkom bij alweer een nieuwe uitzending van Venray in Bedrijf. En ook vandaag ontvang ik weer een aantal gasten aan deze tafel. En we zijn weer te gast in Asteria. En dat betekent dat het alleen maar weer gezellig kan zijn en goed kan gaan. En het kan ook niet beter starten dan met de winnaars van de starter van het jaar, verkiezing van 2018. Want die zijn hier. En dat is het preventieteam. En het preventieteam, dat is een initiatief van meerdere ondernemers. En dat is afgelopen november gestart. Doel is het voorkomen van burn-out bij mensen door een gezamenlijke preventieve aanpak. Nou, en in maart werd dit preventieteam uitgeroepen tot de starter van het jaar. En namens dat preventieteam zijn hier Harold en Suzanne Stevens. Ja, starter van het jaar 2018. We zijn inmiddels in juni en in maart zijn jullie uitgeroepen. Hoe hebben jullie dat zo ervaren, die winst? Ja, dat was prachtig. Dat was fantastisch. Ja. Dat is echt gaaf. Het was wel heel spannend, moet ik zeggen, om op dat podium te staan. Maar gelukkig hadden we een goede voorbereiding gehad. Een mooie cursus, presentatiecursus. Dat scheelt wel. Nee, het was echt superleuk. Ja, toen we de starter van het kwartaal werden, hadden we dat totaal niet verwacht. We zijn daar naartoe gegaan, toen naar de gemeente Horst was dat toen. Ja. En we kwamen eraan, we hadden ons niet echt voorbereid, want ze hadden gezegd van ja, dus informeel samenkomen. Ja. Dus ja, wij naar de balie daar, gemeente Horst, ja, we moeten hier zijn voor starten van het kwartaal. Ja, de jury zit boven. Aha. Nou, toen begonnen bij ons de knieën te knikken. Toen kwamen we erboven, zaten er 6 mensen op ons te wachten. Heel informeel. Heel informeel. Ja. En toen? Ja, nou ja, toen hebben we ons verhaal gedaan, kruisverhoor. En nou ja, toen kregen we 's middags een telefoontje dat wij de starter van het kwartaal waren geworden. Nou ja, en dan ding je automatisch mee naar starten van het jaar. En dat hadden we eigenlijk niet zo bij stilgestaan. Nee, sta je niet bij stil als je daarvoor... Als je daar aan mee gaat doen, dat je daarna op zijn podium... Maar je hebt er toch geen spijt van? Nee, zeker niet. Het was hartstikke leuk. Het was een hele leuke ervaring. Ja, want wat heeft dat jullie dan gebracht nu al? Nou, vooral heel veel publiciteit. Ja? Heel veel reclame, heel veel mensen die het gezien hebben. We werden echt aangesproken door heel veel mensen. Ja? Ook door mensen die je echt niet kent, die dan ineens... Ja, die dan tegen je begint te praten en denk je... en dan kwam dat daardoor. Dus dat was even terug naar het preventieteam. Wat is dat dan, het preventieteam? Zijn jullie dat met z'n tweeën of zijn dat nog meer mensen? Nee, we doen dat met z'n 4 partijen. We doen dat samen met de Fysiopraktijk Zwiers uit Wansum en Postbaan Persoonlijke Training. En dat is van Jurjen Beetrams en die zit ook in Meerlo met Just Be Fit. En we hebben eigenlijk de koppen bij elkaar gestoken omdat we alle 4 al onze eigen onderneming hadden. Ik als voeding en therapie en Harold ook als in therapie of coaching vorm. Ja. En we kwamen er alle 4 achter dat werkt wel los, maar dat het veel krachtiger is om op alle 4 de gebieden aan de slag te gaan. En gezamenlijk met al die partijen zijn jullie het preventieteam? Ja. En waar zijn ze nu dan? Ja, nou ja, dat is een verhaal apart. We hebben uiteindelijk besloten dat Suzanne en ik samen de VOF oprichten. Ja. En dat wij de expertise van Jurjen en Bart inhuren. Dat is wat allemaal wat... En jullie zijn dan automatisch ook zeg maar het gezicht van het preventieteam. Ja. En jullie zijn behalve zakelijke partners, ook in het dagelijks leven. Waren jullie dat al lang? Nee, geen zakelijke partners. Nee, gewoon gehuwd en wel. Maar hoe is dat om als man en vrouw dan ineens samen een bedrijf te hebben? Want daarvoor hadden jullie dat niet. Dat was wel. Voor jou? Of allebei wel. Harold is echt wel een creatief chaot en ik ben meer van de... structuur. Ja. Dus dat gaf wel... Daar ben je mee eens, zie ik? Jawel, dat is zo. Ik ben eentje die zegt, ja, dat gaan we doen. Ja, dat is geweldig. Zullen we dit, zullen we dat? Ja, dat is een mooi idee. Kom, dan doen we. En dan zeg ik zo, maar hoe gaan we dat dan doen? En dan heb je wel daar aan gedacht, dan heb je wel daar aan gedacht. Dat ben jij en Suzanne is? Nee, dat is andersom. Oh, andersom. Jij bent... Dus ik ben de ideeënspuier, zal ik maar zeggen. En Suzanne die kadert de boel en dan... Maar dat is even wennen, maar dat loopt nu ook. En wat zijn jullie ervaringen tot nu toe? Wat vinden jullie klanten die jullie hebben mogen behandelen van jullie aanpak? Ja, wij worden ontzettend enthousiast als wij de mensen zien opleven. Dus ze komen echt gewoon binnen, moe, vermoeid, uitgeput. En dan zie je... Met klachten. Van alles wat. Want hoe komen die mensen bij jullie binnen? Worden ze doorverwezen door een huisarts of komen ze uit zichzelf? Nou, bijvoorbeeld wordt er op een bedrijf een PMO gedaan, preventief medisch onderzoek.
Nou ja, daar komen resultaten uit. En bij sommige mensen is het best wel verstandig en geeft de arts een advies van je moet wel iets gaan doen aan je leefstijl bijvoorbeeld. Nou ja, wij benaderen bedrijven en wij vertellen dat wij een mooi vervolg zijn op zo'n PMO. Nou ja, dat gaat natuurlijk niet 1, 2, 3 meteen, maar zo'n bedrijf, we hebben bedrijven gehad die zeiden van nou we willen dat wel eens uit gaan proberen. Nou en die sturen dan dus 1 of 2 personen naar ons toe. En dan doen we natuurlijk ons stinkende best en dat hebben we ook gedaan. Ja. En dat is succesvol gebleken. Ja. En dan sturen ze er mee. En wat zijn dan nu de resultaten zo, na zo'n 3 maanden? Wat voor verschillen zie je dan? Kun je dat vertellen? Ja, dat krijgen we ook terug van de bedrijven. We hebben ook evaluatiemomenten. Dus halverwege het traject zien we eigenlijk al dat ze zeggen van hij loopt met zijn hoofd weer rond, omhoog. We zien hem wel lachen. Nou, we zien hem ook wel al een beetje afvallen hè, als mensen wat overgewicht hebben. Ja. Dus we zien de mensen langzaam weer energie krijgen. Ja. Ja. En ik denk dat het ook wel de kracht is. Wat zegt de werkgever? Wat zeggen de cliënten zelf? Ja, de cliënten zeggen dat zelf ook. Ja. Die merken dat wel. Ja. Ja. Ja, ik kan niet anders zeggen als dat zo is. Wij kunnen dat natuurlijk zeggen, maar het mooiste is natuurlijk als je de cliënten zelf hebt. En dat werkt ook zo, want het is me echt mond-op-mond reclame. Ja. Mooi om te horen dat het in ieder geval heel erg positief wordt ervaren. Ja. Ja. Ik hoor jou zeggen, de mensen tot nu toe kiezen voor het langdurige traject van 3 maanden. Ja. Dat betekent dat er meerdere trajecten zijn die ze kunnen volgen? Ja, het is ook voor een maand. Dan is het dus een iets ingekortere versie. Want niet iedereen komt omdat ze bijna tegen een burn-out aan zitten. Er zijn ook mensen gewoon met rugklachten. Ja. Of weinig energie. Of die toch thuis zitten, maar niet zozeer een burn-out, maar omdat er andere zaken spelen. Ja. Dus het is wel heel divers wat er komt. En die hebben dan even zo'n pitstop nodig. Ja, om even een reset of even ook wat bewustwording. En we wijzen heel erg op eigen verantwoordelijkheid. Dus niet zozeer dat de werkgever alles maar moet faciliteren. Maar dat het ook je eigen lichaam en je eigen leven is waar jij dus verantwoordelijkheid voor moet nemen. En mensen kunnen dus zelf naar jullie toe komen. Een werkgever kan bij jullie aankloppen. Ja. Zijn er nog meer manieren om bij jullie te komen? Particulieren kunnen ook bij ons terecht. Eigenlijk kan iedereen. In principe kan iedereen terecht. Dus iedereen die hier zit kan ook al bij jullie terecht. Ja. En al die mensen die nu kijken. Die mogen ook allemaal komen. Die mogen allemaal komen. Ja. Daarnaast, want jullie zijn druk bezig. Ben je ook nog eens bezig met het schrijven van een boek? Zag ik ergens op social media voorbij komen. Ja, klopt. Dus je bent ook een schrijver geworden. Ja. Wat voor boek is dat, Harold? Ja, wat voor boek is het? Het is een behoorlijk filosofisch boek, zal ik het zo zeggen. Ja, maar het heeft wel te maken met het vakgebied waar je ook het gaat eigenlijk voornamelijk erom waarom een mens eigenlijk moet lijden. Waar het lijden eigenlijk vandaan komt. En met name het lijden van kinderen. Dat heeft mij eigenlijk altijd geïnteresseerd. En dat komt omdat ik zelf veel als kind ziek ben geweest. Ja. Ik heb altijd gezocht en me afgevraagd van waarom gebeurt dat nou eigenlijk. En dan ben ik gaan zoeken. Ik heb natuurlijk met mensen zelf gewerkt, met kinderen gewerkt. Mijn eigen kinderen natuurlijk, onze eigen kinderen gezien en meegewerkt. En ik heb mechanismes gezien, daar ben ik achter gekomen. En ik ben ook gaan zoeken in oude teksten, echt heel oude teksten, oude Egyptische teksten. Dus oude wijsheid en zo, oude kennis, ben ik allemaal dingen tegengekomen die eigenlijk bevestigen wat ik zelf in de praktijk tegenkwam. En dat vond ik zo interessant. Dus ik ben, 10 jaar geleden of zo ben ik daar ooit eens mee begonnen met schrijven. Oh, dat is nu niet onlangs ontstaan? Nee, dat is in mijn vorige baan is dat ooit begonnen. Ja. Ik was heel veel aan het reizen en ik ben van alles gaan schrijven. En op een gegeven moment dacht ik, misschien moet ik er maar eens een boek van gaan maken. Want er zijn zoveel hoofdstukjes. En begon ik te ordenen. Ja. Toen heeft ooit eens iemand een stuk gelezen. Dat ging dan over het lijden van het kind. En die zei, hier moet je echt iets mee doen. Joh. Toen dacht ik, wat heb ik daar? Ja. Oké. Schrijver. En toen heeft het heel lang geduurd. Nou, uiteindelijk heb ik een cursus gevolgd bij een bekende schrijver, Jacob Slavenburg. De vertaler van het Nag Hammadi geschriften, in Egypte gevonden, oude teksten. Ja. En die zei ook tegen mij van, dat moet je doen. Dat is een interessant thema voor veel mensen. En toen heeft hij mij een tip gegeven om naar een uitgever te gaan. Ben ik naar de uitgever gegaan en die heeft het gelezen en die zei, dat willen we heel graag uitgeven. Dus hij was super trots op natuurlijk. Nou, en jij ook volgens mij. Ja. En wanneer wordt het boek in oktober. In oktober is de bedoeling dat we het presenteren in Venray. Ja, samen met die uitgever dan. Ja, dus dat is een super spannend avontuur. Ja. Dus naast het preventieteam nog even een uitstapje als schrijver. Tot slot toch weer even terug naar dat preventieteam. Ja. Welke dromen hebben jullie die jullie nog willen verwezenlijken, ook al ben je nog maar net bezig? Welke volgende stappen wil je zetten? Ja, we willen eigenlijk het kenniscentrum, expertisecentrum, autoriteit op het gebied van preventie worden. Dat zouden wij echt heel erg leuk vinden. En we doen nu namelijk al naast die trajecten die we zojuist benoemden,
geven we ook communicatietrainingen en een body and mind leefstijltraining bij bedrijven. Ja, en we denken mee bij een bedrijf, de directie heeft ons gevraagd mee te denken van hoe kunnen we ons ziekteverzuim naar beneden brengen. Ja, en dat is gewoon hartstikke leuk om te doen. Dus we krijgen dus jullie zijn eigenlijk nog maar net bezig. Ja, we zijn net begonnen. Kijk, uiteindelijk, eerlijk is eerlijk, we verdienen ons brood er nog niet mee, maar dat zou echt daar zou het meest blij mee zijn als we met dit werk ons brood kunnen verdienen en iedere dag met onze passie bezig kunnen zijn. Ja, iets gezonders bestaat er niet, zou ik zeggen. Ja. Ik zou zeggen, ga met deze passie en bevlogenheid door, dan komt dat vast en zeker goed. Ja. Mag ik een heel hartelijk applaus Dankjewel. voor Herman. Zeker doen. Dank jullie wel.